Ze komen met een rekening. En de BV die dat bestelt hier. Ja, wat wisten wij in lang wat een BV zou. Hè? De BV werd toevallig krijgt failliet. Ja, maar meneer die Ron Wolf en reed in zijn auto. Ja, die weer van een OMBV. Ja, alleen ik heb me wel zo verbaasd hoe ze met geld omgaan. Als ze dan laat hier, dan denken ze puggelen de briefjes eruit, weet net hoeveel. En hier is een boekhouder uit Amerika die weer, ik weet kunde van hem. Oh, wat wil die manneke ook met geld. Ze zijn nooit een flinke kraakhand of zo, men dat weet nog hier dan in zo'n keer bezoekering, denk ik. Heel Leidseplein zit daar zo wat je in het lijst, joh. Carranza erbij, weet ik het al. Nee, dat was mooi. Dat zijn al die connecties van Zora. Ja, die kwam daar uit Amsterdam, die hoeken nou, die kon nog waren. Ja, ik vind achteraf nog steeds jammer dat het niks worden is. Want ja, je moet in Friesland de kop net de 4 boven Maaifield steken, want dan hakken ze me verder uit.